Zo wie het plan om voor december nog afspraken te maken over de rijksbijdrage voor de vernijbouw van Tialf. Maar het zal nog eerst wachten op het nieuwe kabinet. Ik heb er nu over de extra 20 miljoen euro voor de Aansluitdijk, die het staatssecretaris Joop Atsma in december thuis zei. 20 miljoen is een protte geld, zeker in deze tijd. En het mooie is dat de deputaire en de burgemeester die had direct applaudisseerd voor het bedrag. Maar juist zei Atsma op een bijeenkomst in Rusterveen dat het nog maar de vraag is dat het geld naar Friesland komt. Ik ga ervan uit dat een staatssecretaris in december nog, toen we er nog in sprake van een kabinetscrisis zei van er komt 20 miljoen voor de Oosterdiek, voor een aantal projecten, dat je daarnet nou de kabinetscrisis ongrijpen kan om te zeggen van nou, maar het geld loeken we nou toch weer waarom. Dat vind ik bestuurlijk, dat kan eigenlijk niet. Deputaire Steert na van de morgen een listje maken met alle projecten die het vertraging op kennen. Daarop zit ik nog de nieuwe taalwet, werd toch het Fries dezelfde positie krijgt als het Nederlands. En er werd in de deling van Boasterhem en de Friese Meren, dat nog door de Eerste en Tweede Kamer mat. Controversieel verklaren, dat snappen wij voor een heel aantal onderwerpen. Werd ik verdeeldheid over is in de Kamer bijvoorbeeld. Dan zeggen ze van eerst maar verkiezingen, dan praten we er weer over. Maar dan ben ik een hele hoop onderwerpen, die binnen al clear. Die ben al oereiden, daar moet besluitvorming op plek vinden en die moet uitgevoerd worden.